Hallo, ik ben Ahmed. Salam, ze Ahmadiam. En wie ben jij? Au Tatsuki. Ik ben Wahdat. Ik ben Wahdat. Ze Wahdatima. Ik ben 30 jaar oud. Ik ben 30 jaar oud. Ze Deershkalanium. En hoe oud ben jij? Auto Zokalanje. Ik ben 25 jaar oud. Ik ben 25 jaar oud. Ze Binzewishkalan Yam. Ik kom uit Afghanistan. Ik kom uit Afghanistan. Ze Afghanistan Yama. En waar kom jij vandaan? En waar kom jij vandaan? Auto de kom zijna ragelij jij? Ik kom uit India. Ik kom uit India. Ze de Indiana ragelij yam. Ja, ze de India yam. Ik woon in Antwerpen. Ik woon in Antwerpen. Ze Antwerpenke Osegem. En waar woon jij? En waar woon jij? Auto Chirta Osege. Ik woon ook in Antwerpen. Ik woon ook in Antwerpen. Ze hom Antwerpenke Osegem. دوستانو د داسې نورو نیدرلانds او پښتو ویډیوګانو لپاره مهرباني وکوئ زموږ دا ټیک ټاک چینل در سره